Ik ga een motorjas doen en ik ga een tas op haar. Wat voor figuur ben ik eigenlijk? Geweldig. Hartstikke leuk dat je even joggen naar een video van de Frieske Vlogger. Dit is een video waarbij we de camera net uitzetten. Dit is gewoon live, een soort van semi-live. Dus Bram, dan kan je gewoon de camera nog aanhouden. En dan filmen we gewoon heel dit terug. Zit het beziekje? Ja, best. Ja, en dan geef ik gewoon saus erin en dan geef ik meestal gewoon vragen. Hallo, zou ik wat vragen, Meijer? Mag ik u vragen? U heeft een afspraak. Bij de rechtbank. Ja, dat mag inderdaad. Dat zoek ik inderdaad maar wel om voldaan. Ik zal even mijn jas even van. Roos, ik nog iets, joh. Ja, dan maar we zijn weer in een interview kennen, hè? Misschien wordt het wel een heel lange midje dat we hier gewoon zo wat staan hier in de rij hier, hè? Mag je toch een koptelefoon erin doen? Lukt dat zo? Ja, als je dat jonkje daar, die doet zijn voet op het water. Ik vind hartstikke weer de foto van, joh. Maar ja, het rijdt toch, dus wat maakt het uit? Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Ja, zeker. Ja? Ja. Nou, ik ben hier even aan het filmen hier, maar ik vind het vies waar. Wat vind je ervan? Oh, het is mooi weer toch? Oh ja? Een beetje druilig. Ja. Ja. Wat vind je ervan? Oh, helemaal goed. Ja. Ik heb er geen problemen mee. Nee, hè? Het is herfst nou. Ja, het is herfst, ja. Hoort bij het Nederlandse weer toch? Ja. Is dat jouw favoriete seizoen, de herfst? Geen idee. Lente. Dat is de Lente? Lente, dat is de favoriet. Ja. Wat is er mis met de herfst dan? Niks. Maar dan komt de winter eraan hoor. Donker. Ja, wat donkerder, hè? Ja, zeker. Ja. Ja, en kouder. En kouder. Ja. Natter misschien wel. Later misschien. Ja. Praat je ook Friesk? Nee, maar ik versta het wel. Ja. Kom je weer uit jou dan net? Ik ben geboren en getogen, ja. Je bent hier al wat jerkes roeieren. Ik ben 25 jaar weg geweest. Oh, wat dan? Naar Finland gewoond. Ja. En waarom? Nou, vrouw achterna, hoor. Ja. Ja. Misschien dat is heel mooi verhaal, je gaat in Finland. Ja, prachtmooi. Prachtmooi. Ja, prachtmooi land ook. Ja. Hij je ook bij mij waarom nou met Finland bij? Nee, daarom ben ik weer terug. Het meld een keertje op. Het werken net heel dal of? Nee, het hield op. Taalbarrière? Nee, dat niet meer. Vloeiend Frans. Je praat vloeiend Fins? Ja. Oh, ja, ken je wat zeggen in het Fins? Ik ken net zo vaak Fins. Nee, hou op joh, dat begin ik niet aan. Wat is hallo in het Fins? Terve. Terve? Terve, met de koelo. Kijk je in. Zo, keulen. Zo aan mijn lijstje maar dan. Maar kom je dan nog wel eens in Finland? Ik kan me voorstellen, misschien de leeftijd is uitgang, maar misschien vind je het land misschien nog wel steeds mooi. Ik ben net terug joh. Net afgelopen zomer teruggekomen uit Finland. Dus ik ben nou alles weer een beetje aan het opzetten. Maar ook een beetje herintegreren hier. Is hier wat verhoren of net? Hoe maakt het zin? Alles is veranderd nou. Hier, de hele stad is veranderd. Dit was nog één groot plein toen ik hier wegging. Ja, maar die aaien dan op, denk ik net. Nou, het Zeiland is toen gebouwd, maar de rest is er allemaal bijgekomen na die tijd. Dus ja. Ga je het dan ook mist? Ja, achteraf wel, ja. Jawel. Zo. Het blijft toch je staat. Ik bedoel, ik ben hier wel opgegroeid. En is het ook wel makkelijk om na zo'n periode het leven hier weer op te pakken? Ja en nee. Oh, het is niet makkelijk, laat ik het zo zeggen. Nee, ik bedoel, een huis vinden is ook niks. Tegenwoordig natuurlijk. Nou, werk zoeken, dat soort dingen. Dus ik ben op het moment even... Zit ik tussen twee banen in. Maar we gaan ervoor, ik ben ermee bezig. Dus, ja. Wat voor werk zie je dan? Misschien kunnen we je helpen. Ja, in de distributie iets. Heftruckchauffeur, dat soort werk. Ik zou zeggen, daar ben ik een al baan niet te vinden, toch? Ja, dat is ook wel zo. Ja, maar dan moet je wel even... Ja, ik ben ook al bijna 50. Dus ja. Nou, ik moet eerlijk zeggen, we hebben een reclamebureau. We werken namelijk voor een uitzendbureau. Ja. Dat heet Jong Personeel. Ja. En die is eigenlijk op ziek naar zo'n beetje zoals jou. Jong personeel, oké. Ja, nee, ik zal morgen wel even kijken. Ja. Ja, nee, Op internet. Ja. Ja, een jong personeel. Stuur eens een mail en even noemen. Jong met een... Jonk. J-O-N-K. Van Johannes en Henk. Ja, helemaal goed. Ja. Noem je namen en dan komt het helemaal goed. Nou, wat is die naam? Eduard. Eduard, oké. Ja,
Ik zeg wel, die interviewer van gisteren. Ja, nee, klopt. Nee, we werken voor hen als reclamebureau. Dus we doen hun uitingen en zo. Dus, heel leuk, hè? En dit is voor Omroep Friesland? Nee, ik ga een YouTube-kanaal, de Frieske Vlogger. Oké. Nou, dat zegt mij helemaal niks, nee. Nee, we weten net zo lang weer, hè? Dus, Nou, ik heb een papiertje en een pen nodig, nou, voor alle informatie. ja, inderdaad. Ik kan je ook wel sturen, ik kan je wel mailen, is het maar. Dan noteer ik het even, of ik jou het even trom in mijn projectmanager. Dus ja. Werk heb ik altijd wel nodig. Dus dat, Even, wat is even handig? Mag ik jou een mailtje sturen? Stuur je mij een mailtje? Stuur mij maar een mailtje. Wat is jouw e-mailadres of jouw nummer? Aard Lindholm. Zal ik het even... Ja, typ het hierop maar even niet, hè. Dit is mijn... Oh, shit. Ja, ik doe het natuurlijk. Even openmaken. Ja, even zo. Ja. Ja, mijn huid die komt straks. Oh, zo, oké. Ik zal even kijken. Ik kan je gewoon niet voeren, hè? Of, Oh, oké. ja, ik kan gewoon hier voeren je maar in. Dit is mijn projectmanager. Dan stuur me een berichtje hier van het YouTube-kanaal ook zo. Ja, best, ja. Dat is wel leuk. Ja. Nee, maar serieus, je bent gespecialiseerd dus in technisch personeel en nou ja, zulke soort werk. Dus ja, zulke soort dingen. Ja, want ik zou morgen eigenlijk... Ja. Morgen eigenlijk eventjes naar de... Waar zit die... Wat zie je? Oh, Ed. Ja. Naar de... Gmail.com, ja. Naar de estafette, of hoe heet het? Of wat vrijwilligerswerk in eerste instantie wil doen. Oh ja, snap ik. Dat is gewoon een intakegesprek morgen. Want ik zit nou hier in de algemene opvang. Ik weet niet of je dat kent. Algemene opvang, ja. Maar je bent dus wel op zoek naar het verstigiet en zulke soort dingen, denk ik, hè? Ja, zeker. Ja, nee, snap ik, ja. Nee, goed, ik zie je even... Ik ben een harde werker geweest, maar ja, op een gegeven moment... komt de werkloosheid. Wat ik dwan ken is dat ik jouw mailadres klik en trooi jou een man van Jong dat zie contact mee opnemen. Ja, zie ik het dwan? Ja, dat is goed. Ja? Ja. Oké, dan doe ik het wel. Maar stuur me sowieso even een berichtje ook voor jou. Ja, natuurlijk, ja, stuur wel. Ja, inderdaad. We sturen jou zo zijn berichtje, want ja, we zongen... Staan we er nog op? Ja, we staan er nog op, ja. Nee, maar goed, hartstikke regelt voor jou. Ik hoop dat we jongen ontwerp krijgen. Kennen mij een mooi baan. Het is zo mooi wezen, toch? Dat zou mooi wezen, ja. Dat komt prachtig uit, ja. Vooral voor de winter. Ik bedoel, ja, het is wel leuk daar, maar ja, je zit maar in een kamertje. Het zijn geen grote kamers. Waar zit u dan? Want wie zit er zelf met het kantoor op het Zuiderplein? De nachtopvang daarachter dan net? De dagopvang zit... de algemene opvang zit hier, met die vlakbij de gevangenis, aan het water. En de dagopvang die zit daar langs het spoor, of de nachtopvang. Die zit. Ja, dat is vlak bij u. Dat is wie uw kantoor zit. En de dagopvang zit dan weer op het tuinen. Ja. Nou best, we hopen dat we redelijk kennen, meneer. Ja, zeker, ja. Nou, zo ben ik teruggekomen. Nou, ik heb de deur achter me dichtgegooid en toen ben ik op de nachtopvang gekomen in eerste instantie. Ja, dat lijkt niet per se makkelijk. Nee, is het ook niet. Nee. Ik zit er al meestal, wie zit er vlak naast? Ik zit er al meestal eromstruinen natuurlijk. Ik ben verschillende types al, ja, natuurlijk. Ja. Alle soorten en lagen, hoor. Ja. Ook mensen die van hoog komen en hoge bomen vallen, hoe heet het? Ja. Diep, ver. Nee, wat is het? Hoge bomen vangen veel wind, maar die vallen. De appels die vallen van de BM, ik weet het niet. Die vallen niet ver van de boom. Nou ja, ik snap je wel. Ja. Maar wat is die vlog dan nou? De Frieske Vlogger. Ja, de Frieske. Oh ja, ik interview meestal op straat eigenlijk. Dit wordt inmiddels al een heel lang voor gesprek, maar over het algemeen, ik praat gewoon meestal op straat eigenlijk. Oké. Dat is nou lekker. En dan kom ik tot de meest bijzondere verhalen. Ik heb de hele zomer door de stad heen gezworven, maar ik kan je niet eerder zien. Nee, hier keer ben ik wat actiever aan de horen. Ik ben nou de laatste tijd vrij actief, dus dan kom ik hier nog natuurlijk in. Nee, soms ook wel behoorlijk plakken, hè? Maar het meeste in Ljouwert ben ik gewoon de meeste mensen in Friesland. Dus daar kom ik de meeste mensen in en de meest bijzondere verhalen. Hey, wel morgen hoeveel Groningers hier wonen tegenwoordig? Nee. Nou, daar moet je eens op letten. Oh ja? Ja. Ik zit erop letten, joh. Ik zit er ook een beetje Groningers hier en daar, dan maar zult zeker. Ja, er zitten hier heel wat Groningers. Ja. Siltjen. Nou, tegen dank, hè? En ik mail jou. Ja? Dat is goed. Oké. Ja, komt goed, hè? Ja, oké. Aard, weer Aard? Ja, Aard was het. Aard, jongen, hé. Oké, goed. Succes. Hoi.
Ze halen drillen tekort om personeel. Dat wordt ook nog een belangrijk. De harde werkers zeiden, nou ja, dat is wat je wil, toch? Ja. Ja, Bram. Zo doen we dat, Jelle. Nou ja, zo. Misschien kan je nog één vinden die doen werk maakt. Ja. Eduards uitzendbureau. Nou, Jonk, hè? Ik werk voor Jonk eigenlijk, hè? Goeiedag, meneer. Hoi. Zie ik je ook nog werken, net? Zie ik je ook nog werken, net? Zie ik nog werk? Ik versta helaas geen Fries. Oh, zoek je ook nog werk? Nee, ik werk al. Oh. Wat doe je voor werk? Ik werk bij de Action the Snake. Wil je niet iets anders, iets in de techniek? Dat lijkt me heel leuk. Alleen dat is voor mij gewoon niet houdbaar. Omdat ik heel veel weg van Leeuwarden woon. En ik hier alleen ben vanwege school, ik niet meer naar huis ga. Als locatie een probleem is, dan kunnen we oplossen. Hè? Daar hebben we auto's voor, fietsen, noem maar op. Ik dus niet. Ik heb nog geen auto en ik heb ook geen elektrische fiets. Ik heb alleen een normale fiets. Maar ik hoor hier wel wat dingen. Ik denk van, ja, dat kunnen we wel werken. Ja, in principe. Ja. Maar ben je dan van plan om de rest van je carrière bij de Action door te brengen? Of wat is je idee? Ik ben nu aan het studeren voor zelfstandige dierenmedewerker, dierverzorgingsmedewerker. Ja. En als ik dat af moet doen, dan ga ik toch bij de Action, ga ik die richting verderop. Alleen echt met dieren werken? Ja, inderdaad. Hoe moet ik het zien dan? Als medewerker in een asiel, ik noem maar iets hoor. Van alles, in asiel, dierenarts, dierenpraktijk, zorgboerderij zit er ook bij. Van alles en nog wat. Eigenlijk vrijwel alles wat met dieren gaat. Dus noods ook. Katcafé staat er ook nog bij. Dus dat is echt een hele brede opleiding voor de rest. Wil je dan zelf een katcafé beginnen misschien? Dat niet. Mijn plan is om met mijn zusje of een zorgboerderij op te bouwen zelf. Of een dierenpraktijk op te zetten. Eén van de twee. Welke precies weten we nog niet. En wat is het dan wat jou zo in dieren aanspreekt of waarom je dieren zo leuk vindt? Ik heb al mijn hele leven lang huisdieren. Als het kind af aan had ik cavia's, konijnen, vissen, noem het op en ik had het. En dan leek me gewoon handig en leuk om het een keer zelf te kijken hoe het werkt. En toen ik dat heb gedaan, vond ik deze richting ook gewoon leuk. Want ik kan zelf dieren helpen, wat ik dus eerder niet kon. Waar ik nu dus wel op professionele manier aan het leren ben. Ja, oké. Ja, wat is je favoriete dier dan? Heel moeilijk te kiezen. Er zijn echt heel veel dieren om uit te kiezen. Maar ik denk toch dat of kat of een wasbeer uitloopt. Want mijn favoriete dier is een capybara. Ook hele mooie dieren. Alleen daar ben ik op het moment nog niet mee bezig. Op het moment zijn het eerder nog huisdieren. De capybara is eigenlijk een soort van, volgens mij, van een hele grote cavia, toch? Het is gedeeltelijk van de cavia-familie, ja. Dus je kan als hele grote cavia's zien, inderdaad. Kom je wel eens in een dierentuin dan? Bijvoorbeeld in een aquazoo of zo? Vroeger wel. Alleen inmiddels kom ik niet meer naar dierentuinen. Gewoon omdat ik het niet echt vertreedbaar vind hoe die dieren er vaak worden behandeld. Oh. Ik ga er niet zo diep op in nu, dat gaat gewoon heel vat open. Maar ik ga niet meer naar dierentuinen toe, maar ik ga vaak wel even naar het zoo even kijken wat voor dieren er zijn en zo. Ja, want ja, als je een capybara in Friesland wilt zien, dan moet je naar een aquazoo, weet je wel? Ja, dat sowieso wel, ja. Oké, maar goed, nou, leuke plannen dus voor de toekomst heb ik wel door. Ja, ik vind ook van wel, ja. Ik de eerste een hoveniersopleiding, is niks geworden, dus nu ben ik weer bezig. Je wilde eerst in de tuin werken? Ja, maar dat vond ik dus alleen leuk als hobby uiteindelijk. Dus dan stopt het ook een beetje. Maar omdat mijn hele leven lang daarmee verder te gaan, als ik het alleen als hobby zijn en leuk vind, dat wordt een beetje lastig. Maar dit vind ik natuurlijk wel echt als baan leuk. Ja, nou ja, leuk toch? Ja. Ja, dat eigenlijk een beetje. Misschien leuker dan de Action, ik heb geen idee, misschien de Action ook wel leuk. Ja, het ook wel leuk, dat zeker wel. Werkt jouw vriendin bij de Action of was het ook alweer? Ja. Ja, zijn vriendin werkt bij de Action. Ja, dat dan. Geen collega's, toch? Welke Action werk jij? In Snake. En jouw vriendin werkt in? Gordijk. Gediek, ja, de Gediek. Nee, helaas. Dan geen, nee, jullie kennen elkaar dan zaak niet. Nee, ik ben vrij zeker van niet, nee. Maar er zijn heel veel medewerkers bij de Action en ik ken misschien niet eens 1% van hun. Dus... Nee, dat is inderdaad dan, dat is wel heel weinig dan. Ja, en helemaal als je de Actions in het buitenland meet, zoals Oostenrijk, Duitsland en alles. Laten we dat maar niet doen. Nee, daar ben je morgen nog te klaar met optellen. Dat is goed, hè? Dankjewel voor het gesprek, hè? Nee, zeker, graag gedaan. En zou ik vragen wat dit voor is? Ja, ik heb een YouTube-kanaal, het heet De Frieske Vlogger. Oké. Ken je dat? Nee, leuk. Nee, ik ken het niet. Nou, ga maar even kijken, het is echt hartstikke leuk. Ik heb allemaal gesprekken met mensen op straat eigenlijk. Nou, dat zou ik even nakijken dan. Ja, want ik loop hier langs en hoor ik eens hooi van mijn achtergrond. Ik kijk heel wat om me heen en dan kijk ik met zijn camera in mijn gezicht. Ja, nou prima, weet je, dan ga ik wel gewoon erin mee. Maar ik neem mezelf ook niet zo serieus dat ik zeg, nee, ik wil niet op de camera. Nee, klopt. Misschien moet ik een keer overstappen dat ik gewoon eerst inderdaad vraag in plaats van dat ik begin te filmen. Wat denk jij? Dat zou misschien wel handig zijn, ja, want je hebt heel veel mensen, ook in Friesland, die niet gefilmd willen worden. Nee. Dan heb je ook van die mensen die heel boos geworden erover. Ja, klopt inderdaad. Ik heb wel eens wat meegemaakt hier. Nou, ongeveer op deze plek, ja.
Dat kan ik me heel goed voorstellen. Wat daarbij het restaurantje? Nee, hier staat iemand. Oh ja, sorry. Ja. Maar 2-3 weken, maandje geleden, waren bij de restaurantje nog een steekpartij namelijk. Oh ja, Dus dat was toch niet omdat iemand wilde filmen, toch? Neem ik aan. Nee, dat niet, maar je zijn ook heel veel dingen meegemaakt. Ja, er zijn ook mensen met messen, wil je zeggen. Ja. Dus vandaar dat misschien Jij slimmer. hebt geen mes, toch, bij je? Ik hoop van niet, nee. Dat weet het niet, hè? Nee, ik heb niks bij me voor de rest. Nee, oké, nee, best. Nee. Oh, ik denk dat ja, nee, zo. Nee, ja, oké, nou, dankjewel. Nee, zeker, graag gedaan. Okay. Maar ik moet nu ook verder, want anders ben ik mijn bus namelijk. Oh, ja, nee, en dan moet ik weer een uur wachten. Dus. Nee, dat moet je niet doen. Doe maar, gaan we naar de bus. Ja, dankjewel. Nee, dankjewel, hè. Hoi. Ja, ik dacht eerst een steekpartij. Ik denk dat we weer eten, een steak eten. Nee, natuurlijk niet. Oké, dus allemaal kan je dus ook inheren. Nou, als de... Ja, dat is sfeer, hè? Ja. Maar dat is training, hè? Dat is eigenlijk bramtraining. Dit is eigenlijk training voor de stagiair om de camera heeg te houden. Bij voetbal, je mag de bal heeg houden, zo. En bij film, je mag altijd de camera. Maar dat is toch vaak, de meesten die net zo wend binnen. De camera zakt steeds verder naar beneden. Dat is steeds leger, het chant. Dat is steeds... Nou, we nog meer mensen die weer interviewen kennen, of een baan helpen kennen. Waar zal het zeggen, hè? Even twinken. Even zien, hè? Ja, dat kan meneer misschien. Die meneer wat vrije, ik weet het net. Maar ik ben wel een man over het vrije, hè? Daar ben twee vrouwen. Misschien kan ik die het vrije. Ik ben twee vrouwen daar. Misschien kan ik die het vrije. Hoe net leven we nou? Het is ook al wel... het is 3 uur nou. Zullen die vrouwen in vrije? Of is het vrije mij? Hallo dames, maak ik je wat vreetje? Ja, ik maak je een video voor de Frieske Vlogger. Dat is mijn YouTube kanaal. Oh, wat leuk. Ken je dat? Nee, ik zit nauwelijks meer op YouTube, sorry. Oh, wat dan? Maar ik ben wel een van de Gen Z'ers die natuurlijk fast content wil. Nou ja. Fast content zit net op YouTube? Ja, nou, inmiddels wel natuurlijk in de vorm van stories. Maar ik weet net, er is maar 1 YouTube kanaal die ik misschien zag, maar... Dat is, maar wat doe je hem dan? Ja, ik interview mensen op straat eigenlijk. Precies wat we nou doen, dat is eigenlijk wat er gebeurt. Leuk, nice. Ja, wat is er dan op YouTube? Welk kanaal? Dat ene kanaal? Het is een podcast en het gaat over alles en nog wat. Maar... Wat interesseert je dan? Wat er bijvoorbeeld niet voorkomt? Wat erin voorkomt, dat is gewoon al die verschillende soorten eten proberen. Dus wel van die trends. En dan denk ik van, ja, krijg ik waar ik wel weer langs een winkel gaan om te zien wat nou precies die Dubai-reep weer. Oh ja. Een hele proteïet. Ik ga les een Dubai-bal gewoon. Vind je die lekker? Ik vond hem wel lekker, ja. Ik ben dus naar die winkel gegaan om te checken hoe duur die Dubai-reep is. En die is natuurlijk net betaalbaar. Dus... Nee, die Dubai-bal weer al 52 volgens mij. Gosje mij, deze reep weer €20. €20 voor een reep? Daar schrok ik gek van, maar ja, dan wil ik net die winkel meegaan. Sorry. Nee, dat maakt niks uit, maar €20 voor een reep is gewoon duur, toch? Ja, Het is duur, maar er zal wel een reden achter zitten dat ze natuurlijk zo duur binnen. Dus misschien... De hype, de namen? Misschien vinden ze wel echt super lekker, maar ik ga er net achter komen, want ik keer dat heel net uit Jan Deron. €20 in Dubai reep ik hem een beetje voor mij. Hoe groot die reep dan? Die reep is nou net toevallig... Het is wel een grote reep, ja, maar ik weet net, ik heb je dan liever toch Albert Heijn chocola of zo. Daar kijk ik nog aan mij. Dus, daar ga ik in Dubai reep, denk ik. Nee, geen Dubai reep, maar misschien mag ik die zelf een keertje maken dan. Ja, het is wel iets met pistache en wat is er nog meer? Ik heb geen idee wat het is, maar het zit ook wel super lekker in. Goud? Zit er goud in? Ja, het is wel aan de boetekant of zo. Hij is van het bladgoud erin. Ja, ik weet het niet. Ik weet het echt niet. Maar lekker maar ja. Oké, ja, het is wel gezellig. En we hebben een onderwijs in daar. We wijzen naar de bibliotheek. Dan kan je dat er een heel leuk restaurantje zit of cafeetje of zo. Toch, even lekker een bakje koffie halen. Het is reinig, het is miserig, joh. Dus even lekker binnen zitten, even bijkletsen. Dus ja, zo doen we. Leuk idee dus. Zo doen we, ja, zeker. Maar ik zou zeggen, gezien hem leeftijd, maar net studeren of zo? Nee. Ik ben ongeveer crack-clear met mijn studie. Dus ik ga op naar het volgende avontuur. En hopelijk ga ik dit echt dan.
Wat is het dan nog? Video's maken voor sociale media, dus dat wordt heel leuk. Voor een bepaald bedrijf dan? Of, Ja, voor een bepaald bedrijf. Ik ben nog net begonnen, dus ik wil niet jinx. Maar als je al solliciteert, best wel een oernaam? Ja, zeker. Wacht even, even cut. Oké, ja, kan. Hebben we hier naast dus een camera? Ja, we hier in een afspraak was bij dat we net ophouden zo met filmpje. Oh, zo. Dus ja, een soort van soort challenge is dit. Don't turn the camera off challenge. Ja, eigenlijk is zo'n Bram is stagiair, die is aan het oefenen. En die wordt eigenlijk oefenen om de camera heeg te houden. Want die zakken telkens weer voort omdat het zo zwier is. Dit is een heel zwiere lens. Ja, nee, tuurlijk. Nee, best. Nee, doe ik eerst eens onderslag. We weten net waar. Ze gaan eens onderslag. We weten net precies waar. Dat kan ik net vertellen, maar zullen ik net weten misschien. Of wel, we komen misschien wel achter. En oors had net er ook in, dan kun je altijd bij u zo'n klap. Ik help jullie ook meestal gewoon werk namelijk. Dus het is natuurlijk een soort van werkvideo. Oké, hoi, dankjewel. En lekker eten bij de bibliotheek. Oké, hoi. En probeer van de Dubai-reep maar te blijven succes. €20 van Dubai-reep steeds. Per heel dan net. Goh, wat per heel net. Hallo meneer. Goedemiddag. Is er een meneer dan? Misschien wel die meneer uit Vrije, ik weet het net. Je zit er al rond iets. Misschien dat er gewoon te waard zit. Hallo meneer. Maar wie wat Vrije meneer? Ja, doet u maar. Ja. Okay. Niet geheel van harte. Nee, je moet net op foto nemen, maar weer omdraaien. Dan kan het net. Dat kan net. Nee, je mag er filmen helaas. Ja. Voor YouTube. Ja. Ja, wat ben nu de vragen? Ja, dat weet ik eigenlijk nog net. We praten gewoon en dan showen we waar we uitkomen. Het is een heel erg vrij gesprek. Tussen twee mensen die graag meer informatie van elkaar willen. Nee, best hè? Het is goed hè? Sorry? Er zijn 18 miljoen Nederlanders. Ja, er zijn nog jonge Jo, ben er nog zo'n miljoen, 190, 190. Ja. Nou, dan ging de herfst naar ziek naar die oren. Zo'n miljoen, 100.000, 190. Zo. Nou, ja. Wat zei je ervan, Bram? Had ik nou oefenen? Ja, wat 5 minuten voor. Oh, dit wordt in totaal even 30 minuten. Ik heb de tijd wel goed behouden, zo hè? Ja. Zeg, dit hebben we hier even... mooi busje hier even deel. Wat zei je, sorry? Meneer, die wenkt u staan nog even. Sorry? YouTube. Ja, op YouTube, ja. Ja, ik zoek naar al die influencers. Je zoekt naar al die influencers, ja? Zeker, ja. Ik naar de Frieske Vlogger, want dat is mijn kanaal, de Frieske Vlogger. Naar Chitsvlog ken ik ook wel, maar... Oh, ja, Chitsvlog, dat is die gezinsvlogster. Ja. Ja, dat is heel interessant. Ik vind het leuk, hè? Ja, hè? Ja, ik vind het wel leuk. Ja. Ja, zie je, maar ze vlogt ook heel vol, toch? Ze had wel elke dag een video. Ja, maar het is net het enige wat ik show, hè? Ik zeg heel onder Friesland wel nog dan. Tje. Prachtige, schitterende mooie films, ja. Dat is meestal bij de documentaires natuurlijk, hè, bij Omroep Friesland. Show die ook altijd? Ja. Ja, prachtig. Heel mooi. Heb je die van Sunne Klaas, ik zie, van Horan de Weekend? Ik heb wel jongen naar die wilde jongens in Maastricht. Dat een optreden, maar ik weet niet meer hoe ze heten. Oh, dat weet ik zeker. Ga ik dat zo? Oh. Dat is iets van regio. Oh, van het Regio Songfestival. Ja. Wie dat in Maastricht? Oh ja. Die in Maastricht, ja. Want ik meen het Gelderland hier van me won, maar... Ja, dat heb ik jongen, ja. Ja. Maar ik vind alles, ja. Ik vind... ja, ik zit dan bij een maat van mij. Dat shows together, dat is het leukste natuurlijk. Nou, maar doe ik naar de Friese Vlogger in. Grap, maatje. Maar nu zullen we dus naar Martien. Martien Meiland, hè? Oh ja, Meiland, ja. In Spanje. En dat is echt... Hij wordt zo heerlijk dichterig. En dat vinden wij natuurlijk leuk, want ik ben wel een beetje van die kant. Maar ja, dat vind ik schitterend. Ja. En ze zijn op visite geweest
bij John en Kees of zo, ken je dat? Die jongen. Die Volendammer of zo? Nee, die net. John... ja, hoe heet het? Ik weet niet even net hoe het er heet. Maar... John of John? Nee, John. En zijn wij in Spanje. En Martien en de hele familie die ben daar op visite geweest. En dit is prachtig, ja. En de familie Meiland die ziet het nou een simmerhoesje in Spanje. Ja, en dat, ja, prachtig, hè. Dat is een mooi 4 voet. Ja, zeker. Ja, nou ja, misschien iets lekkerder waar dan hier. Ja, zeker mooie waren hier. Ja. Ik ben er trouwens nog nooit echt in Spanje geweest. Ik ben overal in de wereld geweest, maar net in Spanje. Oh nee, ik ken hem horen hier. Ik ben op Peker West. Ja, weer leuk. Ja, Italië ligt het mij wel leuk. Of eigenlijk Portugal. Ik hoor al wel in. Ja, ik heb vroeger bij de Hand Amerika gewerkt. Dus ik wist wel wat er in de wereld te Cape is. Als steward. Ja. Oh, steward op zijn boord? Ja, en later op Rotterdam. En de Rotterdam, die leidt nu in Rotterdam. Daar heb ik vroeger gewerkt als steward. Ja. Daar heb je wel heel wat van verhaald jongen. Kijk, alles jongen wat er is. Ja, heel uit New York op een dal. En vanuit New York naar de Caribbean. Dus ja, boeiend. Ik ben nog maar 18, 19, 20 jaar. Dus, En dan zie je nu op die boord en je ging in mei als steward en dan vervolgens naar New York. En kon je ook wat van een staartje en dan? Ja, ik ging naar New York in, had de passagiers voortwien en naar je bevoorrading. En dan konden wij dwangelen wat we wonen daar in die hut. Ja. Ja, en dan, die jongens die winnen al heel gauw Amerika in vanzelf. Die winnen gauw voort. En ik ging rustig te keuren in New York. Dat vond ik wel schitterend. Wat om je heen te zien. Ja, prachtig. Ja. Dus ja, ik ben wel een hele Amerikaan geworden een beetje, hè? Ja, hè? Ja, ik ben... Daar kan je het doen vernemen dan? Daar kan je het doen vernemen dan, dat je een heel Amerikaan bent binnen? Ik volg je Amerika heel erg de politiek en alles. En bestudeer de stad New York, hield het op kaarten en plattegronden. En ik ben wel vaker in Amerika geweest. Ik wil op kinderkampen helpen. Ja, summercamps is het vroeger. Dat was een uitwisselingsprogramma met Amerikaanse zomerkampen aan het werk. Die ben bezig geworden. Ja, ik vind Amerika eerlijk zijn leuker dan Nederland. Ja, ik ga het neem ik even wel. Het is er net van komen. Ik zei het hier om de vroeger misschien, maar ik weet het niet. Ja, het zoekt naar de waarmaten, maar ja. Ik ben al 28, dus het zal er wel net meer van komen. Nou, een reisje erheen, maar neem ik eerder zit er net meer in. Nee. Ik snap het. Nou, wij zijn nog. Tegen dank. Ja, nou leuk. Dan gaan we toch nog in praten, hè? Ja, hebben we het nog in praat, ja? Ja, er is genoeg om het oor te hebben, dus... Ja, zeker. Ja, dat verneem ik altijd wel gauw genoeg met mensen praten, ja. Ja. Nou, wij zijn nog. Tegen dank, hè? Meestal dan hebben ze zo'n dingetje op een stok, die influencers. Ja, een selfie-stick bedoel je ook. Ja. Oh, ja. En dit is een hele complete... Ja, wie doet met zijn beiden? Hè? Bram die in stage bij het bureau en die helpt me nou. Dus die houdt de camera nog beter. Dus ideaal. Kan ik een microfoon beter horen. Ja. Ja, maar die jongens, die influencers, die doen dat alweer zelf. Ja, die gaan overal heen. En in Arabische steden en streetfood en alles spul. Ja, maar dat zijn eigenlijk wat amateurs. Hè? Zo, we zijn echt professionals. Hè? We hebben een professionele microfoon en die doet de camera. Dat is ook direct, ja, maar... Ik ben een professional. Die amateurs, ja, die doen alleen nog wat. Die gaan naar Arabië, ja, dat is natuurlijk niks. Nou, ik vind het hartstikke mooi, hè, wat die lui laten. Ja, dat is een mooi chat. Dus, Ze zijn net zo ver als wie ben. Hè? Ze ben al een stuk verder. Hè? Ik wil het zien in het wanen natuurlijk. Hè? Dus die inmiddels op instroomt. Ben je al heel lang bezig met deze filmpjes? Ja, maar het kanaal de Friese Vlogger wel. Ja. Deze maand zie je hier. Deze maand zie je hier weer wat waanden. Dus ja. Ja. En kan je hem snijden in de films? Kan je hem de films inkwartje of stikken eruit halen? Nou, het mooie verhaal is, dat kennen we wel. Maar dat doen we het algemeen net. Nee, dat doen die influencers ik net. Die lezen het allemaal terug in en dan krijg ik alles te zien. Ja. Nou, wees nog. Ik stel even weer om. Want ik ga ze nog een bak koffie halen. Oh
Ja, dat is gelijk. Ik heb wel zin in een bakje koffie, dus ik ga naar de stad even in. Nou is, nou ja, we gingen gewoon naar het kantoor. Dan gaan we daar een bak koffie drinken. Maar ik heb zelf ook YouTube, dus... Oh, heb je ook volgen? Ja, ik ken... waar kom je hem op? De Frieske vlogger. Oh, de Frieske vlogger. Ja. Oh, nou, dat zou ik even beginnen. Ja, best. Dan stuur maar een bericht dan wil ik het maar weten. Ja, ik heb al alles wat computer betreft en dat soort dingen. Dat komt goed bij, ja. Ja, YouTube is natuurlijk, ja... Dat is de wereld in huis, hè. Ja, al die oude Trump en zo. En dan zoek naar die mooie gebouwen in New York, die Trump Tower. Daar kerst ik in, hè. Daar kerst gewoon ik eten beneden. En dan kerst ze een programma voor toeristen die maar kennen dat gebouw zien. Ja. Ben je nou wat een Trump, man? Nou, daar heb ik mijn twijfels over, ja. Ik vind wel wat een roephouwer. Ja, hij had geen goede manieren, vind ik. Roppen en zich net aan afspraken houden. Ik vind wat een wilde bras, maar ja, het is wel echt een Amerikaan, hè, Wild West. De Amerikaan van, ja, die willen wel, die willen wel dat er gekke dingen gebeuren, dus. Maar ik zit wel, het zal wel goed komen, ja? Ja. Jo, should goed komen. Nou, best nog. Dan wil ik u danken voor het peteer. Nou, en dan misschien tot nog een keer. Ja. Maar als je het zegt, dan gaan we weer even verder. Ja? Ja, ik ga het toch. Dank u wel. Hey, hoi. Goeiedag. Nou, dan doen we het zo. Hoi. Nou, dan laten we het hier eerst maar even bij. We gaan nou een aardig mooi stukje aan het praten geweest, denk ik. We gaan een mooie video maken, mensen. Doe toen omheen. Wil lid, weer abonnee, wat is er nog gelost. Oh ja, er is nog een livestream zit er om te komen. Er komt nog een livestream hoor. Voor de mensen die het Safir deze video al hellen hebben. Het is een livestream om te komen. We hebben eigenlijk de beste of de Frieske vlogger. Daar hebben we al je videostroker herinneren. En ik verdoel mezelf af en toe wat tussen trotten van. En we hebben een geweldige livestream natuurlijk. En ja, daar zijn we op dit moment bezig mee om het ontwikkelen. Want we zijn op zoek naar verschillende methodes om dat gewoon continu draaien te laten. Zodat we altijd live binnen. Altijd live. Het zou toch fantastisch zijn, zo net? Geweldig.